Black Lives Matter. Als er een kreet is die overdovend en wereldwijd weerklonk doorheen 2020, dan is het wel Black Lives Matter. Helaas was daar ook een moord door de politie voor nodig in de Verenigde Staten. George Floyd is een naam die we nooit meer zullen vergeten. Stephanie Colin Williams ondersteunde met Belgian Network for Black Lives de BLM-betoging in Brussel. Een massa van 10.000 mensen kwam samen op het Boulevardplein. Het is één van de beelden van 2020. Dit is Brussel 2020 door de ogen van Stephanie Colin Williams. George Floyd, dat heeft dit jaar ook internationaal en natuurlijk ook in Brussel, want als internationaal iets gebeurt, dan is het vaak ook een weerslag in Brussel. Weet jij nog waar dat je was op dat moment als je dat nieuws vernam, of als je voor het eerst dat filmpje zag? Ik heb dat filmpje nooit echt bekeken, omdat ik wist dat dat zo te veel geweld zou zijn eigenlijk. Maar ik wist wel van wat er gebeurde in het filmpje. En ik weet, het moment dat ik dat zag, was ik gewoon bij mij thuis, zoals iedereen eigenlijk. Dat is zo verschillende moorden die wij ook hier hadden, een soort van samengebracht in een zekere zin. We ook zagen van dit is niet iets dat alleen maar in de Verenigde Staten gebeurt, maar ook bij ons. Dus dat was wel een beetje een trigger om zo samen te komen en ook actie te ondernemen. Boulevardplein, 10.000 mensen, had je dat verwacht? Nee, eigenlijk niet. Dus dat was wel een beetje een verrassing dat er echt zoveel mensen kwamen. En dat was ook een beetje verbluffend op een zekere manier. Dat dan zoveel mensen waren, zoveel mensen samen. En dat maakte ook dat we de regels niet meer zo goed konden volgen wat corona betreft. En daar waren we niet echt op voorzien. Het zijn indrukwekkende beelden van het Boulevardplein vanuit de lucht. 10.000 mensen komen er samen om tegen racisme en politiegeweld te betogen, naar aanleiding van de moord op George Floyd in de Verenigde Staten. Er zijn speeches en er worden slogans gescandeerd. Rond 4:30 'namiddags eindigt de vreedzame betoging. Een deel van de menigte wil toch nog marcheren en stuit op de politie aan het Koningsplein. De spanning ontaart in rellen. De politie gaat over tot actie. Ze hebben verschillende projectielen naar zich toegeworpen gekregen. Ik bewonder eigenlijk hun kalmte, want ik weet niet hoe ik zelf zou reageren daarin. Als u ziet dat men met halve verlichtingspalen naar uw hoofd staat te zwieren. We waren hier vandaag. Er had een jongen een paal uit de grond gehaald van COVID-19-bord. En hij begon winkels in te slaan. En zo ging een groep jongeren overal met hem mee naartoe. Van winkel naar winkel. En toen kwam de politie en ze hebben pepperspray gepakt, ze hebben mensen gemeest. Ja, allemaal winkels beroven, kleren gestolen. En dit zijn beelden van aan het kruispunt Troon met de kleine ring. Een politieagent spuit met pepperspray naar 2 betogers die er staan te wachten. Ondertussen is het chaos aan de Louisa-laan en in de Elsense Steenweg. De relschoppers zorgen voor een pijnlijk moment dat gelinkt zal worden aan een voor het overige goed verlopen manifestatie. Ja, is het zo echt gegaan dat het gekaapt werd eigenlijk door die betogers? Ik weet niet, ik had niet echt het gevoel dat het gekaapt werd of zo. Omdat wij dan net naar huis gingen en zo soort van aan het celebraten waren dat het goed gegaan was. En dan begonnen we al die beelden te zien, dus dat deed wel pijn eigenlijk. Om te denken van het is goed gelopen. En dan toch zo die beelden zien opkomen, dat deed wel zeer zeker. Je zit op een high eigenlijk van die steun dat je voelt en dan krijg je die beelden te zien, ziet je achteraf wat de politie ook daar doet. Ja, vond ik het moeilijkste. Omdat je dan net zo protesteert tegen politiegeweld. En dan zie je politiegeweld, dan denk je van weet je, waar protesteerden wij eigenlijk voor? En dat was wel zo heel confronterend eigenlijk. Want als je dan het beeld ziet van gewoon voorbijrijden en mensen in ogen spuiten, dat is ook niet echt nodig of verantwoord. Dus dat is echt een soort van terug naar iets anders gaan. En het niet hebben over het feit dat mensen echt die dag samenkwamen en samen solidair waren voor iets. En na de betoging eigenlijk weer fixeren op zo, een side element of zo. Wat we eigenlijk ook zien bij andere betogingen zoals klimaat of zo. Dat dan één persoon het een beetje kapot maakt. En dat het dan niet meer gaat over we stonden samen voor sociale zekerheid of we stonden samen voor klimaat. Dat het altijd dan gefixeerd wordt op zo dat negatieve en niet op het solidariteitselement. Is er iets veranderd sinds dat jullie die boodschap hebben gebracht? Voel je dat ondertussen? Ik voel wel dat er meer ruimte is om zo te hebben over racisme en ook de verschillende vormen van racisme. Niet alleen maar het hebben over het individuele, maar ook het systemische. Dat er ook veel meer gesprekken zijn daar rond. En ik merk ook dat er zo in de sociale sector zo dagen worden gehouden zo tegen racisme, tools worden ingezet, dat er gesprekken gaan met politici, etc. Dus het is vermoeiend omdat we 2020 zijn
En nog altijd moeten zeggen van racisme is echt, dat heeft effect op deze niveau. En dat is vermoeiend omdat je denkt van, op een bepaald moment zouden we deze gesprekken niet meer moeten hebben. Over gelijkheid, over dat iedereen eigenlijk dezelfde kansen moet hebben. Maar dat je dat toch keer op keer moet uitleggen om te zeggen van, hé, kijk eens in eigen boezem. En zeg niet altijd de Verenigde Staten of daar of rechten daar, maar dat het echt wel bij ons leeft. En dat vraagt wel veel energie eigenlijk, om keer op keer te zeggen van, zeg, kijk eens wat er bij ons gebeurt. Op de bekende tonen van het liedje Indépendance Cha-Cha onthult premier Wilmès de nieuwe gedenkplaat voor de 60-jarige onafhankelijkheid van Congo. De jazzartiest Grand Calais maakte het liedje toen speciaal voor de onafhankelijkheid. Enkele regels van het liedje staan nu gegraveerd op de gedenkplaat. Het is de eerste gedenkplaat voor de Congolese onafhankelijkheid in Brussel. Aujourd'hui, c'est une journée quand même spéciale. Comment vous allez fêter? On est déjà au travail, mais vers les après-midi, on va célébrer. Vous voyez déjà comment on a décoré. C'est notre 60 ans. Nous, on ne fête pas cette indépendance. Oui. Pourquoi? Parce que c'est tronqué. C'est falsifié cette indépendance. L'indépendance avec beaucoup de sang, on ne peut pas fêter quelque chose avec du sang. Et l'indépendance a été falsifiée, maquillée à l'européenne, à la belge. Ça ne sert à rien de fêter ça. Le Congo n'est pas indépendant. Où en sommes-nous aujourd'hui? Le pays est chaos. Tout, c'est la honte. Je n'ai même pas parlé de l'indépendance. C'est de la honte. Mon pays va mal. Où en sommes-nous aujourd'hui? Moi, ça me fait honte, donc je ne préfère pas. Donc, voilà. Mevrouw op het einde? Ja. Begrijp je haar standpunt? En waarom? Gewoon omdat dat zo heel veel pijn doet of zo. Omdat dat nog altijd een kwetsuur is dat zo niet sorry voor gezegd is, dat nog niet kan helen eigenlijk. Ik vind het moeilijk een soort van kwetsing hebben en daar zo nog een beetje in zitten met een mes. En dan zeggen dat het voorbij is of zo. Ik vind dat gewoon echt... Ja, dat raakt me ook wel een beetje om dat te zien eigenlijk. Ja. De strijd die we nu voeren is niet een strijd dat we gaan winnen in onze generatie, denk ik. Het is een strijd die al eerder is begonnen. En wij doen alleen maar wat wij kunnen in ons leven. Maar dat is wel om uiteindelijk gelijk te zijn. Misschien niet nu, maar misschien dan later. Misschien niet mijn kinderen, maar de kinderen van mijn kinderen. Maar het is nog altijd het idee om ooit daar te geraken. Kijk jij tevreden terug op dit jaar? Of niet? Of is dat moeilijk? Het is een heel zwaar jaar geweest, denk ik. Niet zo voor iedereen wel. Maar ik kijk er wel positief op terug in de zin van... Ik denk dat het een gemeenschappelijke groei was of zo. Een soort van... een groei en ook groeien is moeilijk. Hè? Je groeit liever niet eigenlijk. En wanneer dat je groeit, doet dat pijn. Maar je leert er ook wel veel uit. Ik denk dat je ook wel veel... in dit jaar wel veel maskers, ondanks dat we maskers aandeden, wel veel maskers zijn gevallen. En ook veel allianties zijn gevonden. Dus ik denk wel dat het een goed jaar is geweest om zo even terug te komen naar wat gaan we nu eigenlijk doen.